Hoe voorkomen we dat de kleine bijenkastkever zich verspreidt door Europa? Met die vraag houden Wageningse bijenonderzoekers zich bezig. Want het insect kan grote schade aanrichten. It's a beetle that comes into the beehive to lay eggs. And once these eggs hatch, many larvae come out and start feeding from the colony. And once these larvae have fed enough, they will go out of the colony down into the soil for their pupation. And what will come out is new adult beetles that will be able to spread to new colonies. That can be a very big problem and that can kill honeybee colonies. De kleine bijenkastkever komt oorspronkelijk uit Afrika. Een paar jaar geleden is het aan land gekomen in Zuid-Italië, waar nu een kleine populatie leeft. Maar de kleine bijenkastkever kan vliegen en het gevaar bestaat dat hij verder Italië en daarmee Europa intrekt. We know that it can adapt to different soil conditions, different climate conditions, and with the climate warming, basically the chances that it comes more north are very high. Om dit te voorkomen worden de kasten waar de kleine bijenkastkever is aangetroffen verbrand. Net als alle imkerbenodigdheden. Het bijenvolk zelf moet ook worden gedood. Dit gebeurt met behulp van zwaveldioxide. En om ook de larven te vernietigen wordt de grond behandeld met insecticiden. Bijenkasten worden nu nog helemaal uit elkaar gehaald om te kijken of de kleine bijenkastkever erin zit. Maar deze methode is niet betrouwbaar, want het insect kan alweer gevlogen zijn terwijl de larven in de grond zitten. Bovendien verstoort het een bijenvolk enorm. Daarom hebben de onderzoekers een preciezere methode ontwikkeld, met wattenstaafjes. What we're looking for is not the beetle, but the DNA from the beetle. So the trace that the beetle leaves in the hive if it's there. De wattenstaafjes waar mogelijk DNA op zit van de kleine bijenkastkever zijn meegenomen naar het lab. En hier gaan we de DNA-extractie starten. We maken gebruik van een simpele extractiemethode, waarbij het materiaal wat verzameld is op het wattenstaafje vrijkomt in een vloeistof. Dit wordt bij een bepaalde temperatuur gezet, zodat het genetisch materiaal, het DNA, vrijkomt uit de cellen. Dit zogenaamde DNA-monster wordt verder opgeschoond en vervolgens gaan we dit materiaal verder analyseren. Gelukkig hebben we in Nederland de kleine bijenkastkever nog niet. Maar in huis hebben we wel al een gevoelige test om hele kleine hoeveelheden DNA van deze kleine bijenkastkever aan te tonen. The fact you can detect even just one beetle who has maybe walked there just once, you can detect it with such a simple method and a DNA extraction. I think that's fascinating and it opens up a lot of possibilities for honeybee research, but also for finding any kind of parasites or organisms they come into contact with.